Hi guys. This is a story time. This is a story time about how we started dating, or let me say how. I'm not gonna say how we met because we started off as friends. So how we started dating. Ne? You can tell the story. Rough. What is Samaro? Look at Samaro. No. Where should I start? Start at the beginning. But we were friends. Then when we started, we were first friends. But like from there. Yeah, baby, mommy scam. Ban mo ko mas kiskam. Ba makaguskam. Uko. How to tell him very nice. Hoe tens gebakken Gaan bakan, okay. Kijk, vertel me hoe tens gebakken date. We started off as friends, obviously. Started off as Ons was friends. vrienden. Ja. En Dat was dan, net, okay, dat was een dag. Wat ik gekeierd had. Ik had langzaam geschapen. Langzaam haar reis. Ik gekeierd. Ik vertel ze mij van. Nee. Wat heb je gezegd? je weet waar ik toch zei, ayun. Dat is scam. Waar is die scam? Die mensen zien die scam. Ik ga Ay, nakita mo siya. niet zo manieren. Ik bedoel is net de camera. Als die mensen daar, dat staat ik het niet achterna. Oké. Scam? Ja, we hebben nog nooit scam gezien. Oh, die was die scam. Die wil niet zijn. Oké, ik had geen conversatie. Hier is het zo. Hoe is dat zo? Hier is een scam te raken. Ik conversatie, show me. Club, zeg weer Oké. Maar is zo vast. Als het gaan lezen. Kijk gaan lezen. Er is lezen alweer. En je praat de story recht. Jij is gekomen keer. En toen lijkt me zo dat plat. toen leek ik me ook dan. Ja, toen was je Oké, toen was je maar die werd ons gezels. Dat is die heel zo op mij, weet je. Ja. Kijk je me zo. Guys, no, praat die story recht. Praat die story You were on the phone, baby. Oké, nou hoe was ik bopje? Ik versta niet. You were lying on your what? On your what? Hoe was ik het opnieuw gelegd? Nee. Hoe? Ik kan. Je net zo half op mij gelegd.